Ik het prima. Hij komt bij. In Dokkum. Ja, hij komt ook in heel Nederland. Ik ben helemaal klaar voor hem. Tje. Vorig jaar kon Sinterklaas vanwege corona net naar Nederland komen, maar dit jaar lijkt het erop dat hij dan eindelijk weer komt. Sint-Nicolaas Centrale Friesland is druk dwanen met de tarierings. Toch wordt de intocht wel krijgt wat oors als voorgaande jaren. Dat Sinterklaas dit hier goed in beweging zal worden. En de Pietnek. Laatste van de aas. Laatste van de aas. Ja, dit is het hoofdpietenpak van Sinterklaasjournaal. Er zullen heel veel pieten de stad wezen, of op het water, of in de stad. Er zullen hier en daar op de pieten steenblowen wijst even een praatje met mij kist. En voor de rest, ja, als het goed in de ere niet door, dan vind je zo. Ik ben wel een beetje nieuwsgierig, wat is het nou door? En ik beneden. Ja, de twee stilstaan. De lamp is ook nog. Ah, dat vind ik Piet mooi. Ik kan het bij Peter bakken. Ik hoor er niks van, zien jullie een wit paard? De uiterlijk van de pieten is, zat ze binnen. En hoe ze in het dak kan binnen, dat is nog wel in de vraag. Om te zorgen voor genoeg spreiding in de stad, zal Sinterklaas met zijn pieten al eerder omkomen met de boot in Dokkum. Voor de meesten, je hoeft net op elkaar te staan te wachten. Kom rond 12 uur tot 4 uur in de stad. En je moet zo zelf wel jaren. Voor nu is het voor beide man het trolwerkje, want de laatste puntjes moet nog op de i zet worden. Ja, voor Dokkum is het voornamelijk zien dat we de figuringen rondkrijgen. En dat lijkt het goed. En natuurlijk hou ik goed contact met de pieten. Dus die maar weg weer Bielko krijgen. En voor de rest, ja, het is een draaiboek aanrennen. Een draaiboek onpassen, omdat het toch wel een beetje een intocht wordt als ooit tevoren. Dus ja, het zal heel wat nees worden, maar net minder leuk. Hij komt en er komen pieten. En het wordt één groot feest. Met prutte vertier en prutte pieten. Ja. Gaan we dansen!